Op het Raailand College werden in het kader van Wereldkankerdag gastlessen gehouden. Chirurg in opleiding Kim Hinsen vertelde onder meer over de gevolgen van vapen en roken. En vandaag is Wereldkankerdag inderdaad. Dus ja, dat is eigenlijk een hele mooie dag om het ook over preventie te hebben. Want roken is een risicofactor op het krijgen van kanker. En we vinden het eigenlijk ook heel belangrijk om jongeren bewust te maken van de risico's van het roken. En ook op de effecten op lange termijn. We hopen daarmee ook jongeren te kunnen helpen om te stoppen of om überhaupt er niet aan te beginnen. Ik denk het belangrijkste wat je kan doen is het bespreekbaar maken en het er met de leerlingen over hebben. En ja, we hebben ook wel eens teruggekregen van docenten dat ze toch een leerling hebben die de vape in de prullenbak heeft gegooid en gezegd, die raak ik nooit meer aan. Dus als we wel 1 kunnen stoppen per klas, dan hebben wij al gewonnen. Nou, ik vond het wel een hele interessante les. Het was ook wel heel mooi dat ze dat proberen op school duidelijk te maken dat het wel echt slecht is. Ik vond het wel interessant. Ook omdat er ook mensen in mijn omgeving zijn die dus roken. En omdat ik ook veel van die effecten ook herkende in sommige van die mensen. Ja, ik vond het ook heel interessant. En ook dat je kon weten wat er in vapes en alles zit. En ja, ik wou er ook wel graag meer over weten. Ik vond het een interessante les. Ik heb er veel van geleerd. En je moet gewoon niet beginnen met vapen. En als je vapet, stop er gewoon mee. Ik weet dat het natuurlijk heel lastig kan zijn om te stoppen vanwege dus de verslavingsstofjes en zo. Maar gewoon dat ze het gewoon een beetje moeten proberen om te stoppen. Dat je het eigenlijk niet moet doen en dat je als je het doet dat het nu beter is om te stoppen. Dus wat zou jouw advies zijn aan de regering? Ja, om wel meer regels te doen, bijvoorbeeld onder scholen, dat daar meer wordt gecontroleerd om vapen en roken. En ook een beetje in de omgeving van school. Word er strenger op en maak het wat duurder. Dat vind ik. Wat meer dat je wat meer handhaaft bij de tabakwinkels die er zijn. Dat je de jongeren een beetje tegengaat. Ja, het is natuurlijk moeilijk om vapen te stoppen, maar het is inderdaad, ze doen er al heel veel aan, maar ik zou meer gaan kijken naar regels maken op scholen, want er staan bijvoorbeeld mensen buiten de poort en daar zijn geen regels voor, dus dan kunnen ze daar gewoon vapen, maar daar wordt niet echt op gecheckt, laat maar zeggen. Ja, dat is heel kwalijk, vind ik. En je merkt dat jongeren online benaderd worden via social media kanalen, zoals bijvoorbeeld een Snapchat, waarbij dealers hun benaderen om vapes te kopen. Ja, en dat is natuurlijk iets wat van hogerop tegengehouden moet worden, want het moet gewoon niet beschikbaar zijn voor jongeren op deze leeftijd.